In Riegen, Etensieren met Klaas Jansma, is Jood de gast Pieter Terpstra. Goeiedag allereer. Goeie Jan, hoe is het met jij? Doe Pieter, hè? Ja, Ilse, whatever. Nou, ik word er al niet zo verhip te geil van. Nou joh, dat ik van Etensieren. Van Etensieren, nou ja, dat hier vroeger wel, maar ja, de laatste tijd dat het minder geworden, hè. Het loopt er gewoon een beetje pittig, is het niet? Nou, dan hadden we wat lekkers voor jou vandaag, dat is goed. En we hadden er Talibanvis uit de bergen, mijn boerenkool. Zo, dat is een mooie combinatie, zou ik zeggen. Nou, eerder maar eens even simpel snijden. Dat vind ik hier stop al, Sjors. Ja, ik zeg het even. Ja, ik bedoel Pieter Terpstra, denk ik, maar ja, je raakt een siepel, nou. Ja. Nou Kees, een wattel erbij. Ja. Ja. Nou. Dan mag er gauw even een pleister komen hier. Pieter Terpstra is zijn vingerlijt erbij. Een beetje vlees erbij, is ook wel lekker, hè? Ja, dat is weer. Nou, Maar het is visk, hè? Ja. En geen vlees. Nee, maar ja, ik vind het wel lekker, een beetje vinger. Nou, en het mag echt van de hartjes thuis. Maar vanzelf met het recept met jij krijgen kunnen, je ook in het downloaden. Ja, er is te downloaden op duoverdenken.cjb.net. Zo is het. En daar staat er steeds voor hem een lekker recept op. Een heel lekker recept. Nou, dan hebben we dat maar even voor jou. Ja. Ja, nee. Nou, meisje, even de vis omheen. Yo, hey, yo, hey. Piet, alles is goed met Hij mij. begint bij, de broek even neer, wat hele dag. Oh, nou, de vrienden zaten met mij justitie al zijn, de vis in de broek. Ja, nou, zeg hem bro, hè, ik geef je mooi, hè. Ik kom hier net weg bij Omroep Friesland, wat is dat man? Ga er maar op, ja. Ja. Etensieren met Klaas Jansma.